wij de opdracht kregen om zo volle mogelijk geld in te zamelen via de voedselbank. En onze vraag wie nou, zou ik wat doneren willen? Jazeker. Altijd het potje bij de hand. Alsje. Nou, super lief, dank u wel. Hoe fijne dag nou. Leerlingen van Veerdijn Dokkum zetten haar niet voor de voedselbank. Tijdens het vak burgerskip betogen ze verschillende acties om geld in te zamelen. Om zo net mijn lege handen om te komen bij de etensbank. 3 november gaan we op excursie naar de voedselbank. En wij zeiden, hoe mooi is het dan dat we ook iets meenemen? Dus dat we niet alleen informatie komen ophalen, maar dat we ook iets komen brengen. En zo is deze actie ontstaan. En onze studenten doen het fantastisch. Wij vinden eigenlijk dat je iets voor de mensen moet doen. En het draait niet alleen altijd maar om jezelf. En je moet ook een keer iets voor een ander over hebben en voor een ander doen. En als wij nu dit hebben gedaan met ons groepje, dan vind ik echt wel dat wij iets over hebben voor de mensen. Lianne, Eva, Quinta en Naomi hebben de verkeersen om te collecteren. Door een vergunning om te vreten bij de gemeente Dantemariel kunnen de fam een week lang collecteren en dat gaat al heel goed. Ons doel is ook om €100 op te halen. Nou, daar zitten we al dik overheen. En dat hebben we in 3 uurtjes gedaan. Ik ben samen met Eva langs de deuren gegaan. En in 3 uurtjes tijd, als je dan al over de €100 bent, bijna tegen de 300, nou, dan is echt wel iets waar we trots op mogen zijn. Het doelbedrag is dus al helle, maar dat betekent net dat zij niet meer doorgaan. Nou, het mooiste zijn €500 en het liefst 1000, maar wij hebben voor een week vergunning gekregen om bij de deuren langs te gaan. Dus iedereen doneren, op naar die €1000. De vrouwen kunnen dus deze week bij jou onder doorkomen.